Goedemorgen, mannen. Goedemorgen. Hallo. Is dat zo'n alle mooi bezoentje? Ja, joh. Ook allemaal bloemetjes. Ja, bloemetjes. Ja, ik denk een beetje voor de zenderkleuring doe ik wat leuks. Oh ja, ja, ja. Alle is er weer bij. Is een tietje leuk. Ja, dat is ook weer. Jongens, we gaan apart. Ja. Alleen, ja, normaal gesproken even altijd zo, yo, we gaan maken. Maar een beetje een treurig bericht. We hebben namelijk een week of geleden het bericht over, over het veulentje. Ja. Wat weg was in de buurt van Zieldijk. Die moeder, die hele zondag en maandag en dinsdag, heeft hij door de wei aan het zoeken geweest. En snuffelen en in de sloot kijken. En, maar ja, hij kon hem ook niet vinden. Dus hij dacht op een gegeven moment al zelfs dat er stolen was. Breng hem terug. En als je hem niet terug wil brengen, zeg waar dat hij staat, werk hem op kanalen. Maar het filmpje is van. Oh ja. Dood. Ja. Dus we gaan even naar eigen oren en wat er nog gebeurd is. Ja. Door de wind, door de regen, dwars door alles heen, door de storm, al zit alles me tegen. Door je. Nooit alleen. Ah, ik zwaai de pitjes al. Oké, pinnestoes. Volk! Durf jij dit? Volk! Jij durft dit. Ja, tuurlijk. Ik hoor wat. Kijk, we hebben een slecht bericht, Piet. Ja. Ja, hè? We hebben hem gevonden. Ja, ik las het, ja. In de sloot. Ja, in de sloot. Hier, biedt weiland langs en dan nog 150 meter biedt aardappelveld langs. Daar lag hij in de sloot. Dus hier waar hij erin gegaan is, ongeveer 250 meter verder, daar is hij boven komen drijven. Ja. Kijk, we hadden daar wel gelopen toen ter tijd. Maar toen heeft hij dus schijnbaar onder het water gelegen. En na zoveel dagen, dan komt zo'n veulentje. Die drijft naar boven. Ja. En dan kun je hem dus vinden. En hoe denken we die nacht dat hij dus erin gekomen is, toen is hier zwaar onweer geweest, met een verschrikkelijke harde klap, dat hij misschien daarvan geschrokken is. En van angst in die sloot gerold is. En zodoende is hij die kant op gegaan, helemaal in paniek. Dat denken we, maar ja, weten we ook niet zeker. Je had ook het idee dat het stolen was. Ik bedoel van, jullie hebben alles. Kijk, de hele buurt is op zoek geweest ook. Nou ja, heel de buurt is op zoek en we konden hem nergens vinden. En op een gegeven moment dan zei hij, ja, hij zou wel gestolen wezen. Ja, ja, ja. Omdat hij was nergens. Ja, ja. En wil hij hem nou vonden? Uiteindelijk Roderick Bakker van het oude schip. Uh-huh. Daar zijn die aardappels van en die liep daar langs op een avond. En die heeft hem gevonden. Hmm. Dus, want ja, hij stonk nogal een beetje. Ja, je dus 4 weken, bino, dik 3 weken nu. Ja. In het onder het wortel liggen. Er waren enorm veel reacties bij ons ook op Binoord, ook zeg maar op de site en zo, waar het overal in stond. Hoe waren de reacties de afgelopen weken nog iets al? Iedereen was ermee bezig voor me. Nou ja, iedereen was ermee bezig en telefoontjes en appjes en overal waar je kwam, daar hadden ze het over horizon. Ja. Dus ik wil al die mensen nog bedanken die allemaal meegeleefd hebben. Want dat was overgeweldig. Ja. Maar nou het filmpje vonden is. Is het een bepaalde rust, vrede met nou? Ja. Is het goud nou? Nou ja, je weet nou waar die is. Kijk, en als die gestolen was, dan had hij hoogstwaarschijnlijk ook niet overleefd. Omdat hij nog zo jong was. En nou weet je waar dat is. Nou, dan kan je het afsluiten. En daar ben ik blij om. Hoe is het nou met de moeder, Piet? Goed, ze is helemaal rustig geworden. En als het goed is, dan is ze nou weer drachtig. Echt hoor? Ja. Tenminste, maandag wordt ze gescand. En zo de voortekenen zijn, dan lijkt het wel dat ze drachtig is. Oh, dan een gauw bericht, ja. Ja. Dan kan misschien weer een nieuw horizontje. Hé, was wat? Als ze geworden wordt, moest mij hem bellen. Ja, dan bel ik jou. Dan kom voor weer. Ja, ik bel je direct. En dan kom je weer met filmen. Afgesproken? Ja, afgesproken. Aantrokken. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Hello.
terug naar wie je deur kon. Nee, ik kan hier niet door, want er staat een paaltje halverwege. Het is, hier gaat het over, daar staat een heel mooi blauw bord met een fiets erop. Dat zag ik, ja. Ja, ik nou, denk, nou, dan stop me maar weer. En volgens mij is dat geen fiets. Wie mag eigenlijk overal langs? Ja, jullie mogen overal langs, hè? Dat valt me altijd op. Jullie mogen overal, die hoeven nooit ergens, bij jullie gaat alles open en jullie kunnen gewoon doorrijden. Heeft Johan al vreten, hè? Ja, heb al gegeten. Wie mag zo geen brood nemen dan bij? Want je klinkt nooit als een... Je klinkt wel als een Amsterdammer. Nooit als een Groninger. Ja, ik ben Amsterdammer. Hoe komst u hier dan terecht? Ja, hoe kom je hier terecht? We waren op zoek naar ruimte. En hier hebben we 1 hectare grond. Kieken? Ja, natuurlijk mag je kieken. Kom even kieken. Als je niet bang bent voor de hond, dat dan. Ik wel. Oh. Alle wel? Alle wel. Oh. Kom, halen, kom. Ja, neem kom je camera maar mee. Er staat geen stroom op, hè? Nee, er staat geen stroom op. Echt niet. Nee. Nee. Oh. Ja. Mooi. Is het ook al grunnig sproon? Nee, ik versta het wel, maar ik spreek het niet. Nee, hè? Nee. Oh, maar wat een roemtje hier zo, jong. We zijn oud als dat komt. Op een gegeven moment in Amsterdam wordt je te drok, zeg maar. Ja, we wouden rust. Want ze gingen met pensioen, dus dan wouden we een beetje rust hebben. Het is een jonge meid met pensioen. Nou, ja. Dus eigenlijk was toen een beetje het idee. Ja, was toen een beetje het idee. Ja, zo was het. We hadden eerst een huis in Frankrijk. En dat hebben we weggedaan. En toen zijn we verder gaan zoeken. Maar hier is het vrij moeilijk om wat echt te vinden. In welke periode proberen we over? Hoe lang is dat leden ongeveer? 2010. Oké, je ziet wel leden zijn. Ja. Maar waarom het hoes in Frankrijk weg? Nee? Omdat dat toch wel een beetje risico was met alles. En de taal niet echt... Ja, ik spreek wel wat Frans, maar niet veel. Is dat nog lastiger als Gronings? Ja. Ja. Oké. <Okay. laughs> Ja. Ja, en op een gegeven moment in toen dacht toe van... Hey, Sander weer? Ja, mooi Joeske. Ja. Want u zegt net, jullie moeten eruit. Ja, we moeten 9 maanden eruit, want het wordt verstevigd. Dus, bevings? Bevings. Bevingsschade op zich hebben we niet veel bevingsschade gehad. Oh. Nou ja, zeg maar €6.000, dus dat viel best mee. Ja. Maar het punt is dat ze zeggen dus dat het huis is niet aardbevingbestendig. En dat is dus het probleem. En nou willen ze dus eigenlijk moeten ze het dak vastgezet worden aan de verdering. Mooi helemaal niet eruit. Als je erop mag. We gaan waarschijnlijk voorbij uithuizen. Daar worden nu momenteel wordt daar gebouwd. Van die tijdelijke woningen. En daar moeten we dus in. En dan hebben we het zo geregeld met die mensen dat we pakken ons koffertje, tandenborstel. En we gaan. We hoeven niks mee te nemen. Hun halen alles leeg. Ja. En wij hoeven niks te doen. En we gaan gewoon daar 9 maanden logeren en klaar. Ja. Was de familie nog een mooi keer uithuizen, zeg? Uithuizen. Je wist ook niks meer van hoe Amsterdam kan, hè? Ik ben niet nieuwsgierig, hoor. Maar... Dit is gewoon een appartementje wat niet gebruikt wordt. Wordt niet gebruikt? Nee, dat wordt niet gebruikt. Dus voor als we in de toekomst ooit eens een keer, dan gaat het misschien verhuren, maar voorlopig niet. Kijk, ik ben allemaal nooit nieuwsgierig, maar haalt u wel groen alles wat? Ja. Maar het is gewoon een klein schuurtje. Is dit een... wat is dit? Een hander of een zwineskuur geweest? Dit is een varkenstal. Ja, zwien. Dit zijn varkenskorten geweest. Zwien, minder. Zwienen. Ja, in Amsterdam zeggen ze varkens. Ja, Peter gaf net een klein beetje aan, zo van het andere schuurtje staat wat ik wel mooi vind. Is dat zo niks? Ja, zeker. Ja, dat denken we ook wel. Dan zou je meteen op weg willen chasen. Er zitten er 2 wielen onder. Ja, er zitten er zelf 3 onder. Nou, ik kijk. Oh. Ik kijk. Oh, wacht even. Oh, ja. Het is een trike. Is dit een kever? Ja, dat is een Volkswagen. Ja, een keverblokje eronder. Ja. Maar hoe zetten jullie dat spul allemaal in Amsterdam wel weg? Dat konden we niet. Dat wordt maar zeggen, ja. Nee, in Amsterdam hadden we gewoon 1 auto en dat was klaar. Helemaal gelukkig hier in Zandeweer. Jazeker. Ik moest in het begin wel wennen. Dat geef ik eerlijk. En vooraan met Norman, hè? Alles gewoon. Je gaat uit een bepaalde cultuur weg. Je werk. En je komt hier in de ruimte. Alles om je heen. En ik denk, oeps, en nu? Doe verstaan, gauw grunners, kamer. Ja, maar we zijn hier natuurlijk al een paar jaar natuurlijk. We zijn op een gegeven moment verstaand. En elke dag Noord, hè. We kijken altijd naar Noord. Dus ja, dan hoor je het. Ja, dat viel me al op. En dan was het alles, zelfs ons doodlopend strootje. Ja, van Ronald. Ja. Ja.
En koffie. Met die koffie denk ik ook wel eens, waarom vraag je hem altijd om die koffie, man? Een hele volk staan, die haten het. Ja. Is koffie kloor? Ja, ik kan altijd koffie graag. Hey, bedankt, hè. Kom, hoi. Hoi. Morgen, man. Hoi jongens, wie hebben hier net een file veroorzaakt hier in de deur. Ja. Maar dat kwam eigenlijk met name omdat we zeggen dat joh, met je beiden toch wel op een bijzonder manier aan het regenknippen bent. Ja. Wat moet dit nog worden, joh? Ja, een mooie zaalboompjes, hè? Dat beukenhaagje. Wat zo'n man kunnen doen naar blieden van dat er vaak aan knip wordt? Dat denk ik wel. Hoe is het in het zoontje bouwen? Ja, drak, hè? Daar wordt maar zeker ja, druk meer over. Ja, hartstikke drak. Ja. Ja. Je zit nog nergens in de bouw ook, dat je, als je zegt, mijn toentje me aanbelt, dat je zegt van, loop me maar even. Ja. Mooi jongens. Je moet even naar voelstellen. Dat denk ik wel. Ja. En wat is er ook in bij jou ook zwaar? Ja, en dan is gewoon weinig animo van nieuwe aanwas, zeg maar. Oh, mooi. Dus, personeelstekort. Ja. Dat is in de bouw natuurlijk zo. En dat is in alle technische beroepen. Ja, ja. Ja, maar op een of andere manier. Dan moeten we hier zijn proberen. Ja. Waar ben die mensen nog blijven? Hè? Maar die waren er voor de coronabal, waren ze er wel? Waar ben die blijven? Hè? Nou, kijk, jonge mensen waren er voor de coronabal en ook al mensen in de bouw waren er voor de corona ook al te weinig, denk ik. Okay. Hoor. Ja. Kijk, maar kijk, het wordt een soort nightmare stimuleerd in deze zin dat mensen wat met hun handen doen. Hè? Er ben gewoon aanbachtschouder meer. Hè? Ja. Dus ja, dat is gewoon. En er zijn allerlei. Opleidings en banen in Nederland, zeg maar, waarvan je eigenlijk volgend jaar wat voegt er toe? Wat doen die mensen alle door? Ja, als het op kantoor zit, als je gewoon schrijven en zo. Ja, maar wat is er op duur aan moeten schrijven? Wanneer die schrift over mijn groot verhaal op duur? Hè? Maar uiteindelijk, er zijn natuurlijk wel mensen die man gewoon in de praktijk het werk gewoon opvoeren. Nou, leg eens goed in. Aan jonge lui die dat wel wilden, waarom dit zo'n mooi vak is? Ja, als jonge lui als dat wilden. Maar kijk, als je nou. En dat was van de week nog op televisie. Er ben jonge lui, zeg maar, op middelbare school. He, die hebben de mobiele telefoon al meer in de klas, zeg maar. En die zetten gemiddelde vrouw, zo'n half uren op dag zit je nou op mobiele telefoon, ben je te van alles en nog wat te doen. He, er waren gewoon een zetten de 6, 7, 8, sommigen keer 10 uur van de dag, alle doen bij je telefoon. Schermtijd. Schermtijd, ja. Maar ik wil maar zeggen, als je op schermtijd zit, design niet wat er om je taal aan moet doen. Dus, ja. Moest nou voor een schrap, je riet nou door de hoesten neer. Hè? Ja. Nou, het is echt gewoon, ik vind het echt verschrikkelijk zoals dit er allemaal bij ligt. Ja, mooi. Zegt al die onkruid, bij die trottoirs, die plantvaken door zo'n alle gat erin. Hè? Ja. Het is in feite, ja, het is gewoon een zootje, vind ik gewoon. Jonge mensen zijn dat voor mij op een of andere manier ook gewoon nightmare. Ja. Vroeger waren we natuurlijk bekend hier zo in de provincie Grun. Engelse toen en zo, slinger toen en ja, dat soort dingen. Chinese toen. Ja, klopt. En nou is toen dat allemaal al in de pocket, zeg maar. Nee. Wat dat betreft, gooi je er een beetje baard over hebben. Ja, nou ja, goed. Ja, ik doe wat dat betreft doe ik hier wat meer het grote onderhoud. Wat gaat bij aan bij de tijdelijke woning, de wisselwoning van de aardbevingsschades. Ja. Die hebben wij genoeg. Dat is een beeld, die schetst dat nou ook een beetje. Ja, dat is allemaal een beetje in toontjes. Ja. Maar ik wil maar zeggen, dit is natuurlijk openbaar grond, maar we zitten ook bij RWE-centrale in Eemsom. Dat is een terrein van 4 hectare. Ja, dat is, ja, dit is gewoon toon natuurlijk door. Hè? Maar het moet wel onderhouden worden. We zaten net in Brok te vergoeden in de bus en dan woon ze. Ik neem aan, opa en oma met een. Ja, met kleinzoon, ja. Dacht ik al, ja. Wat moet er gebeuren? Nou, een fotootje, hè? Is dit een vaste kikker? Ben jij vaste kijker? Ja, hè? Ja. Kijk je wel eens naar busje? Ja, dat is bus, hè? Ook tv kijken van op weer. Busje? Expeditie Grun? Ik ken een mooi lang, ja, dit is. Ja. Wie kent het mooiste lang, jij of ik? Ja. Nou, jij weer. Nou, kan weer gewoon een foto. Dat is wel een mooie herinnering van ons ook. Ja. Hier, kijk. Kijk, jongen, en lang, hè? Hey. We zijn inmiddels in het altijd prachtige Oude Hoezen, zeg maar. Ja.
Is er nog wat moois in die Nou, in Uithuizen Meeden, of op Mai, moest ik. Ja, toch? Ja, toch? Ja. Is er wat? Ja, daar is een beach event, vindt daar plaats. Gisteren was daar beach volleybal en vandaag is daar beach voetbal. En er zijn allemaal dames en heren aan het voetballen nu. In nou, het en heet dat zeker ook nog soccer. Ja, dat heet ook nog soccer, maar dat heb ik vertaald naar, naar voor voetbal. Voor ja, ja, precies. We gaan naar het beach. Beach event. Beach event, zeg ik ja, dat is, dat is op Goudkunners, ja. Hoe klinkt dat in het Gronings? Strandbouwdel. Strandbouwdel, ja. Kijk door, beach event. Ja, dat is het. Nou, Esther? Nee. Ik zie tentjes. Tentjes? Ja, kijk, voor mij is het daar. Pagode tentjes. En weet je, ik heb nou heel goed het bord van beach. Hartstikke houd me, jongen. Hoe komt ze? Kijk nou in beeld, kijk eens. Hoe komt ze wel? Ik doe het hek even wel weg, hè? Ja, die durft dat gewoon. Hij denkt dat er een grond ook mag. Ja. Honden en kerels. Ja. Je zegt dat hij niet gaat. Hier mag je wezen, jongens. Hier mag je wezen, ja? Bosje. Waar is die bal? Waar is die bal? Waar ben je aan volleybal? Voetbal? Loop maar met me. Oh, mijn verdijkamer al. Oké, ja, mooi. Nou, wie wil niet meer achterom komen? Oh, ja, dat oh. Oh. Oh, maar dat valt maar tegen. Oh, nee, nee. Geweldig, ja. Rick-Jan, je bent een van de 6 bestuursleden van het beach event. Ja, dat klopt. Al jarenlang met elkaar. Wat moet er allemaal gebeuren om dit kloot te krijgen? Nou, wat hier allemaal voor moet gebeuren. Ten eerste, de vrijwilligers zijn heel belangrijk. Ja. We hebben om en bij 100 vrijwilligers waar we dit met z'n allen mee klaarspelen. 100? Ja. Hier van op mei? Ja, allemaal van mei. En omstreek natuurlijk. Ja, op mei wil veel. Hè? Want ik wil vragen, was ook altijd evenementen georganiseerd. Op mei was altijd een succes. En nou weer dus. Ja. Ja, gisteren dus volleybal, vandoor voetbal. En de feesten soms, dat is al een grote partij. Dat komt alle deur. Nou, en omstreek. Ja? Voornamelijk uit het dorp, maar we merken wel dat veel mensen uit de regio dit ook leuk vinden. En ja, zo zit mijn mei toch een beetje de kaart met snellen. Ja, oh, wacht even. Oh. Er stond de scheidsrechter in het pad. Ja, dat zag je al. Hij keek al heel boos. Wat is nou de drive, zeg maar, van 6 en een jonge luzie, jullie met elkaar, om dit deur te zetten? Nou, ik denk de saamhorigheid die het met zich meebrengt. Dat je met z'n allen wat leuks kan doen. En ja. We houden gewoon een feestje met z'n allen, hè? Dus vandaar dat we dit organiseren. Vanop met zo'n bemerk nog even met de vrijwilligers, een soort bedankje. Ja, morgen is de afterparty, dus dan kunnen we de vrijwilligers weer wat teruggeven. En dat doen we door middel van drankje en barbecue. Oh, jullie man zo? Ja, we moeten zo meteen op veld 3. Welk team in jullie? Samen. Ja, dat is... Ja, ja. Van de voorletters van de namen van de mensen die meedoen. Dus... Oh, zo ja, ja. Welk eerste... veld meespoot? 3. Veld 3? Ja. Kom voor zo'n keer. Is goed. Ja. Ja? Ja, doelpunt, 60. Ja, ik heb hem. Kom naar Leon, je regisseert me net. Ja. En ik moet allemaal vragen stellen en dan ga je de antwoord geven. Ja. Zo werkt het een klein beetje. Dus ik kom even concentreren. Ja, ja, concentreer maar. Ja. Wat vindt u van het beach event? Ja, heel leuk. Wij zijn vanochtend ook eerste geworden. Ons team. Ja. Wat moet ik nou vragen? Niks. Ah, heel erg nou, tot zover het interview hier. Bedankt, hè. Oh, sorry. Oeh, het is 1-1. Verdik me. Nou, nog een minuutje zo, denk ik. Ja. Dat was spannend. Griek spelletje. Ja. Jammer. Valt meer of teken? Valt wel mee, maar het is toch heel anders dan dat we gewend zijn. En waarom dan? Nou, dit is heel onvoorspelbaar. Ja, ja. Wat betekent dit voor jullie nou zo'n spelletje als dit? Ik doe zo'n dag. Ah, een beetje gezellig met elkaar. Ja? Oud teamnootjes bij elkaar weer na zoveel jaar niet met elkaar gevoetbald hebben. Dus dan zijn dit een mooie recreatieve toernooitjes. Lekker hè? Weinig even kan genieten. Hoi! Kijk eens hè! Hoi!
gewoon hier die prachtige foto's maakt. Dat zag ik me gewoon van afstand, toch? Ja, ik ben niet van Nederland, maar oh, ik ben uit Duitsland, ja. Oké. Okay. Ik heb een foto gemaakt van de lion, ja. De leeuw? Ja. Van de, oh, de prest van Nederlands, ja. Ja, een beetje, ja, ja. Een beetje, oké. Okay, ja. Okay. Je leeuw erop zet. Ja, met de achtergrond en dan ja, een beetje rein gezoomd, ja. Ja, ja. En wat is het, een fietsvakantie in Nederland? Ja, maar ik woon hier en mijn ouders zijn voor bezoek. Oh, dat is pa? Ja. En de moeder is... Is die van Eurgon? Ja. Is in een andere staat, maar... En wat doe je toen in Groningen? Ik werk hier, ja. Voor Philips en Drachten, ja. Skierapparaat, man? De stofzuigers, ja. Zit toen als volwassen kerel in de stofzuigers? Ja, ik werk daar voor om de stofzuigers te ontwikkelen, ja. Met, Zit er nog ontwikkeling in de stofzuiger? Ja, ja. In... Wat dan, jong? Ja, daarnaast zijn er heel veel... hoe zag je dat? Ontwikkeling voor de sticks. Maar eigenlijk een snoertje eraan, daar is niet meer wat, hè? Ja, dat kan niet meer, toch? Dat is er nog, maar dat, ja, de mensen worden nu wat modernes, innovatie en zo, ja. Kist hem ook zo groot Nederlands als die zoon? Die niks verstaan. Moeders de vrouw komt alweer terug. Kom ik er terug? Ja, die blijft daar. Nou ja, dit is Josief, kind. Nou, Chris Paas nog. Dat is voor een Nederlandse televisie. Ja, dit is voor, kijk, er staat op onze boes. RTV Noord. Kies toen vanop met hem kicken. Op die televisie van het merk van die stofzuigers. Ja. Ah, moet er eerst afdelen. Was als toen gedacht, jetzt is het voorbij, jetzt komt... Ik heb een vriendin. Ja? Gefällt dir das nicht? Nee, niet zo goed. Maar het is wel vrolijk. Ja, het is ja ook een schöner Tag heute, ne? Ja. Met hem zomaar rondfahren immer. Genau. Ja. Ja, mooi. Nou, we wensen ons een goede... vakantie, zeg maar, reizen en alles. En moest er hoogje maar schouwen. Tjus. Ja, daar gaan ze weer in. Ja, lekker daar gaan ze. Bij Moek hebben een elektrische fietsen. En loop je helemaal erachter, gewoon achteraan. Ja, Steve Durf fietsen. Ah, dat mocht ook allemaal niet uit, maar... Nou, natuurlijk is ook. Hij heeft zwaaien naar deze mensen. Hoi! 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 Nou, Johan heeft zwaaien naar die mensen. Ja, ook nog? Oké. Okay. Ja. Okay. Hoi! Hoi. Het wordt hier dat we in mijn stad weer verdoen. Zullen we ook naar die mensen zwaaien? Ja, oké. Okay. Hey, en Wilson, bedankt voor het kijken. En tot morgen. Maar we willen gewoon weer alle nooit. Ik wil er niet, nee. Ja. Hey, alle bedankt, hè. Ja. Ja. Hoi. Ja, hoi. Hondje. Hij zei ontzettend, hoorde je dat?